Met ons Suriname, hij verheft ons heerlijk land. Hoe wij hier ook samen kwamen, als in ons zijn wij verband. Rechten houden in gedachten, recht en waarheid maken vrij. Al wat goed is te betrachten, dat geeft aan ons land waarheid. O, Remaku, Sanandrome Karimu, Wan Sopeta Tanto Mobo, Bimu Sedi Kodremu, Stredino Safrede, Garolegi Deciman, Veri Libite Nadede, Visa Feti Distrana. Ik heet u allen van harte welkom bij de opening van ons Lalarookh Museum. Ik ben student Burgayal, talentmeester van Hindostaanse en tevens de Sardar van Gebouw. We gaan zo meteen 2 toespraken hebben en daarna gaan we over de opening van ons museum. Mag ik uitnodigen zijn excellentie, wanneer de president van het woord te voeren. Ik weet wat voor bijzonder werk deze organisatie. Ik bedoel, we zijn al zoveel jaren bezig. En dit wat vandaag hier staat, is een, los van de historie presenteren, ook een historisch. Ik kan me voorstellen zal een hele uiteenzetting geven. Maar hoor dat ik denk dat deze organisatie zich zoveel jaren sterk gemaakt heeft. En dit is eigenlijk een present niet aan de gemeenschap is, maar ook die harde werk dat ze verricht hebben. Symbool voor staan. Het woord itihaas. Weet, wanneer we zeggen geschiedenis, in het Sanskriet noemen we dat itihaas. En het is een Sanskriet woord. Want soms denk ik het woord itihaas is een goed woord. Maar vaak is het discussie, want ik wil niet discussie gaan met mensen gehad. En ik ga direct zeggen, ja, maar dit is een Sanskriet woord. Iti, hasa. En asa komt van asti. Hij is. Iti, zo, asa. Inderdaad was het. Geschiedenis gebruiken we voor itihaas in Sanskriet. Maar itihaas zelf betekent, zo inderdaad was het. En ik denk dat als wij straks met het harde werk dat het verzet is, het symbool dat hier staat, we moeten eigenlijk dankzij worden, want er zijn weinig organisaties die zoveel werk doen. Dat wij straks ook kunnen binnentreden en het resultaat van hun werk ook mogen aanschouwen en misschien kunnen zien. Inderdaad, de geschiedenis zo was het. Dus dat zullen we hiermee straks ook allemaal mee. Ik wil u dankzeggen als organisatie en ik wil de gemeenschap en de Surinamse gemeenschap deze aflevering feliciteren met deze onmiddelbaar. Dank u wel. Dank u zijn excellentie voor uw bijdrage. Mag ik u naar voren de voorzitter van NSAI, Farid Ketouan, dit woord voor u stellen. Excellentie, waarnemend president van de Republiek Suriname, Adhin, en oud-collega en vriend in het cultuurwerk. Members of the Corps Diplomatiek, mede-bestuursleden van de Nationale Stichting Hindostaanse Immigratie, onze Lalarookh crew, genodigden van andere culturele organisaties aanwezig hier, overige genodigden, belangstellenden. Ik heb een iets langere speech dan de waarnemend president, maar dat komt, zoals hij ook even zegt, het altijd wel goed is om op bepaalde momenten even stil te staan en eigenlijk de geschiedenis heel snel even voorbij te laten gaan. Omdat wij als mensen, we vergeten snel wat het was, wat het is en soms dat het weer wordt. Maar in ieder geval, namens de
de Nationale Stichting Hindostaanse Immigratie, het bestuur, maar ook de vrijwilligers die heel hard gewerkt hebben aan dit museum, heet ik u van harte welkom op het Lalarookh complex en bij dit bijzondere moment. Met uw goedkeuring maak ik een sprong terug in de tijd. 45 jaar geleden, in 1971, maakte een aantal sociaal-culturele organisaties zich op om op 5 juni 1973 100 jaar Hindostaanse immigratie te vieren. Uit deze initiatieven werd op 10 april 1972 de Nationale Stichting Hindostaanse Immigratie geboren. Op 5 juni 1973, bij dus de viering en herdenking van 100 jaar Hindostaanse immigratie, werd door de Surinaamse regering een gemeenschapscentrum als cadeau toegezegd, als symbool voor de contractarbeiders die dit onbekend land kozen als hun nieuwe vaderland. Het land waarin zij met noeste arbeid, bloed, zweet en tranen, ondernemerschap, spaarzaamheid en geef ze het mee, een voorziene blik, een toekomst voor hun en hun nakomelingen hebben opgebouwd. De afspraak was echter dat de NSAI met 30% van de begroting van dit complex moest inkomen. 30 of 25%, ook in de Tussen 1973 en 1977 heeft de NSAI vele fundraisingsactiviteiten en dankzij de spontane en enthousiaste medewerking van de Surinaamse bevolking die bijdrage bijeengebracht, waarbij in 1977 een aanvang werd gemaakt met de bouw. Het complex werd in december 1980, 13 december 1980 om precies te zijn, officieus in gebruik genomen. Het was toen voor ongeveer 80% afgebouwd. Op het terrein aan mijn linkerkant, dat nu nog vrij staat naar Flamboyant, daar zou er nog een unit komen, een sportcomplex. Dat laatste deel is er helaas niet van gekomen. Het complex was met onder andere haar ultramodern theatergebouw enig in haar soort, niet alleen in Suriname, maar ook in het Caribisch gebied. In 1987 kreeg de NSAI het beheer terug van dit complex. Er was toen al vrij ingrijpende renovatie nodig. Vanwege de nijpende financiële problemen, de huurders toen, veelal de overheid, hadden al jaren geen huur betaald. En bleef dus de renovatie uit. Vandalen roofden binnen enkele maanden het complex leeg. Dat het alles wat losgeschroefd, losgesneden, losbetrokken geworden is meegenomen. En in 1988 was het een zo sierlijk en uniek gebouw verworven tot een desolate ruïne. Tussen 1987 en 2000 hebben verschillende besturen plannen ontvouwd om dit complex te renoveren. Het is echter steeds bij plannen maken gebleven en een enkele keer heeft OE het terrein ontdaan van wiet en bebossing, die er eigenlijk na enkele maanden opnieuw stond. In juni 2002, inmiddels vanaf 2002 was er een nieuw bestuur aangetreden en een nieuwe bouwcommissie, bestaande uit leden en oud-leden van de jongerenvereniging Noudjoek, die in de gloriedagen van het Lalarookh complex een bestuurs- en vergaderruimte hier beschikking had, hierboven een van de units, bedachten een gefaseerde renovatie. Eerst één gebouw, de linkervleugel, wat wij gebouw 1 noemen nu. Daarin vestigt het NSAI-kantoor. Want je moet een huis hebben, wil je eigenlijk goed werk doen en blijvend werk doen. Een bestuurs- en vergaderruimte voor Noudjoek. Sorry, ik sla iets over. Dus een NSAI-kantoor, een multifunctionele zaal en een terras voor huwelijken, verjaardagen en andere feesten. Gebouw 2, dat is dit gebouw, daarin zou het museum gevestigd worden. Dus plannen waren van 2000 al. Een bestuurs- en vergaderruimte voor Noudjoek, dat terugbrengen. En een grote en moderne multifunctionele zaal, onze ballroom. Business units, die we ook hier in het gebouw hebben, want wij geloven dat je op eigen kracht dingen moet doen en niet afhankelijk moet zijn van anderen.
Deze business units stellen ons in staat de huuropbrengsten de meest noodzakelijke exploitatiekosten te kunnen dragen. En als derde en laatste project, ons theater dat nog hier staat. Het motto van de NSAI was en is: laat je daden voor je spreken. Niet hoog van de dagen te schreeuwen van wat je van plan bent en vervolgens niets presteren. Op 22 juni 2002 ging de bouwcommissie met een sloopploeg van 5 van start. We hadden geen geld, geen rode cent. De afspraak tussen mij en voorzitter Lalarookh was dat als we in de eerste week van de werkzaamheden niet erin zouden slagen om de noodzakelijke financiële middelen te vergaren, wij aan het eind van de week de arbeiders zouden uitbetalen uit de schamele financiële middelen van de NSAI en we zouden het werk stopzetten. Wij hebben vanaf 22 juni 2002 tot aan 4 juni 2003 aan één stuk doorgewerkt en op 5 juni 2003 gebouw 1 in gebruik genomen. In de jaren hierna hebben wij vele verbeteringen aangebracht. En met trots durven wij te zeggen dat wij qua faciliteiten voor zowel vergaderingen, presentaties, etc. als voor huwelijken, feesten al jaren de trendsetter zijn. Grote organisaties en instellingen in Suriname komen regelmatig hier kijken hoe we dingen doen. Sorry dat ik het met een beetje trots nog heb. Echt waar, ze komen, grote hotels komen hier kijken van hoe wij dit complex runnen. In juni 2006 werd de eerste steen gelegd voor de renovatie van gebouw 2, 2006. Zelfde stijl, we hadden geen geld. Maar begin. En als je er genoeg vertrouwen en geloof in hebt, dan komt het wel. Zoals ik zei, ook nu weer werd dezelfde strategie gevolgd. Niet praten, maar doen. En wij zijn begonnen. Al vroeg hebben wij met de jongerenvereniging No Juke een samenwerkingsovereenkomst kunnen sluiten, welke resulteerde in een eerste financiële injectie in dit gebouw, waarmee we de kapconstructie hebben kunnen betalen. En we hebben toen meteen een overeenkomst gesloten met de jongerenvereniging No Juke. Die ruimte, die kamer die u daar aan mijn rechterhand ziet, dat is een bestuurskamer, een vergaderkamer en verder mogen ze van alle faciliteiten van op dit complex gratis gebruik maken. Zo zij dus dat nodig hebben. Je zult merken dat ik vaker No Juke aanhaal. Het is toch misschien niet voor goed om dat te zeggen. Omdat het grootste deel dat zo rond 2000 en 2002 het bestuur van de NSAI overnam, eigenlijk allemaal mensen zijn die uit No Juke zijn voortgesproken. Waar we onze leerschool hebben gehad. En dan noem ik Suryan Durdayal, Ratan, Kalka, toen ook Hari Suklal en Ashwin Kahal. Ik kom met de één werd vergeten. Oh ja. Oké. Vanwege de enorme dimensies van dit gebouw, we nodigen u straks ook even uit om langs te lopen, want als u langs rijdt dan denken veel mensen van het is maar een klein ding, maar we praten hier over 1500 vierkante meter, ongeveer 1250 begane grond en er zijn 3 vleugels op de eerste verdieping. Vanwege de enorme dimensies van dit gebouw was het financieel en technisch een enorme uitdaging en geen gemakkelijke opgave. Het gebouw had bijkans 20 jaar in wind en weer gestaan. De nieuwe bouwplannen hadden voor de kap- en dakconstructie een heel ander uitgangspunt. Water, elektra, telefoon, data moesten allemaal helemaal opnieuw aangelegd worden, gesleufd worden, leidingen getrokken worden. In ieder geval. Maar toen reeds bij de planning, bij de tekeningen van het gebouw, hebben we gezegd we gaan 400 vierkante meter ongeveer. Een bovengedeelte en een benedengedeelte. Prime vloer oppervlak reserveren voor het museum. We zijn hier aan de Lalarookweg, een van de zeg maar, belangrijke straten in Suriname. Dus je kan zich voorstellen wat een vierkante meter prijs hier kost. Daarna hebben we gezegd, hier moet het museum komen. En we hebben gezegd, minimaal 400 tot 450 vierkante meter.
Bij de bouw, vanwege geld, tekort aan geld dan, had het museum de laagste prioriteit. De rest van het gebouw moest af, zodat we het in gebruik konden nemen. En achteraf zouden wij nog kijken hoe we dan met eventuele verdiensten het museum zouden bouwen. Het is ons echter steeds gelukt om bij elke fase, door goede planning en inkoop, het museum mee te trekken met de rest van het gebouw. En op 5 juni 2012 hebben we gebouw 2, inclusief het museum, de fysieke ruimte dan, in gebruik kunnen nemen. En dan nu terug naar de orde van de dag. Ik heb u net verteld hoe wij steeds doorpassen en meten en nog harder werken, ook het museum qua fysieke ruimte op 5 juni 2012 in gebruik hebben kunnen nemen. En wat ik u nu ga vertellen klinkt misschien als een grap, maar het is een harde werkelijkheid. Wij hebben tot 5 juni 2012 steeds gedacht dat voor het opzetten van het museum het hebben van de fysieke ruimte de grootste voorwaarde was. We hebben daarom zo hard gewerkt om dat ook af te krijgen, toen met het hele gebouw. De werkelijkheid bleek al snel heel anders te zijn. Na 5 juni en de oplevering van dit gebouw waren wij aan rust toe. Immers, wij waren 6 lange jaar aan het bouwen en fundraisen geweest. Het gebouw met al haar faciliteiten moest operationeel gemaakt worden. Wij hadden opeens niet 1, maar 2 gebouwen te managen. Het fenomeen van vaste huurders en 3, 4 extra zalen bij die verhuurd worden, moest allemaal gemanaged worden. Logistieke dingen als schoonmaak, alarm, bewaking, inritten, de infrastructuur op het terrein. Er zijn diverse pogingen ondernomen om de materiële invulling aan het museum ter hand te nemen, zonder succes. Op 1 maart 2014 heeft er een brainstorm-sessie plaatsgevonden, gefaciliteerd door Sandoviera, en heeft geresulteerd in een plan van aanpak ten behoeve van het Lalarookh Museum. Dit plan werd ook voorgelegd aan Dr. Stephen Small, hoogleraar aan de University of California, Berkeley, en een internationaal deskundige op het gebied van opzetten van musea. Beide heren hebben rond 5 juni 2014, in het kader van de viering van immigratie, een openbare lezing gewijd aan dit onderwerp. Ook nu gaat er weer een jaar voorbij zonder dat er duidelijke stappen worden gezet. De reden hiertoe zijn velerlei. Het is vrijwilligerswerk. We hebben allemaal een druk bestaan, werk, gezin, andere familieverplichtingen en natuurlijk moet je ook een beetje vrij kunnen nemen. Begin 2015 had het bestuur van de NSAI de knoop door. Op 5 juni 2016 nemen wij het Lalarookh Museum in gebruik. Als wij dit bekendmaken, dachten wij toen, kunnen wij niet terug. Want we hebben gezegd, we openen het op 5 juni 2016. En moeten wij voor deze keer niet onze daden voor ons laten spreken, maar moeten wij de daad bij het woord voegen. En ook het Lalarookh Museum op 5 juni 2016 realiseren. Er wordt een nieuw museumteam samengesteld, bestaande uit het bestuur van de NSAI, onder mijn leiding en Mildred Albihari, en aangevuld met Ariane Lawrence, of Ines Lawrence, voordat ik weer uitgescholden word, als museumdeskundige, Anjani Kangrampande, later kwam Zeta Sukai erbij, en logistiek onze mensen van het complex Carlos Nelom en Robert Shinkoloi. Er werd een stappenplan opgezet en die is voor een belangrijk deel ook gevolgd met het zichtbaar resultaat. Nu even over de herkomst van de objecten in het museum. In juni 2000 kreeg de NSAI voor enkele jaren de beschikking over een ruimte in het pand van NV Com-IJs aan de Wilhelminastraat, waar Jamila kleding stond of staat. Het was, ja, dus die ruimte krijgen we voor enkele jaren. Op 3 augustus 2000 wordt het Lalarookh Museum daar geopend. Het was een bescheiden maar belangrijke aanzet. Het was een kleine ruimte van misschien 5 bij 5 met een aantal units. Maar daar al werd aangegeven hoe belangrijk het was dat er een museum moest komen, een Lalarookh Museum. Helaas moest de NSAI het pand conform afspraken al gauw weer verlaten. En in 2001 sloot dat museum. De geleende objecten werden teruggegeven
En de rest werd verspreid opgeslagen. En zoals dat meestal het geval is, met de tijd verlies je spullen. Enkele jaren geleden, onder het Vindesia-project, was er een tentoonstelling in het Fort Zeelandia. Na afloop zijn de geleende objecten ook weer teruggegeven aan de mensen. En een deel van die collectie werd in het IMO opgeslagen. Toen het IMO de ruimte na enkele jaren nodig had, waar de spullen waren opgeslagen, is aan de NSAI gevraagd of wij de spullen, of wat er van over was in ieder geval, wilden overnemen. De NSAI had geen opslagruimte, maar om te voorkomen dat wat er nog over was van die tentoonstelling helemaal verloren zou gaan, zijn wij akkoord gegaan en hebben wij die spullen hier opgeslagen. De bruikbare objecten hieruit van de BD's hebben we daar ook een plaats gegeven in het museum. Vorig jaar juli hebben wij een intensieve campagne gevoerd via de media om objecten te verzamelen voor het museum. Het resultaat, we hebben enkele hele interessante spullen gehad, maar het was ook weer niet een denderend succes. Onze collectie hebben wij via deze actie dus kunnen uitbreiden. We hebben hierna onze strategie gewijzigd en zijn met een huis-aan-huis actie gestart. Ettelijke zondagen zijn we gereden door welke dag A, B, C en overal waar we konden stoppen en we zagen mensen hebben gestopt. De leidingen zijn we afgereden, de weg naar Saramaka, we zijn naar Kommerwijnen geweest, de weg naar Peperpot en omgeving. Stoppen bij elk huis, steeds weer het verhaal vertellen. We zijn via de Turkouweg helemaal Maaien, Alkmaar gereden, ook weer overal gestopt. Steeds kreeg je het antwoord van ja, we hadden spullen, maar op een gegeven moment weten we niet wat we met de dingen hebben gedaan. Jammer eigenlijk. Via vrienden en familie hebben wij ook de oproep laten doordringen in de overige districten. Het museum plaatst Hindostanen als een trots deel van de Surinaamse natie. De Hindostanen en alle etnische groepen hoeven zich nergens voor te schamen. We hebben een geschiedenis van gedwongen arbeid, verzet, menswaardigheid en van eenheid in verscheidenheid. Het verhaal van de totstandkoming van dit museum is het verhaal van vertrouwen op eigen kracht. Vasthoudendheid, daadkracht, motivatie, inzet. We zijn in 2006 begonnen en veelal op eigen kracht, arbeid en financiën. En ook van solidariteit. Professor Small en Sandolira en ook andere vrijwilligers van verschillende komaf hebben hieraan meegewerkt. Wij hebben een jaar van hard werken, discipline aan de dag leggen en deadlines halen achter de rug. En zijn trots dat wij vandaag het Lalarookh Museum in gebruik mogen nemen. Wij beseffen terdege en opnieuw dat dit pas het begin is. Er is nog zoveel werk te verrichten. Zoveel te verzamelen, te onderzoeken, te documenteren, te publiceren en dat alles toegankelijk maken voor het grote publiek. Want dat is uiteindelijk wat je wil. Ik wil hierbij mijn collega bestuursleden van de NSAI, de Lalarookh Museum Crew, bestaande uit, zoals ik al eerder zei, Ariane, Heinz, Lawrence, Anjani Gangapande, Sarita Sukai, Mildred Lalbihari, en onze mensen van het Lalarookh Complex, Carlos Nerom en Robert Chipkoloy danken. Voor alles wat zij hebben gedaan in de afgelopen 1,5 jaar. Dank aan allen die bereid waren om spullen af te staan aan het museum. En ook alle vrijwilligers. Ik sluit met de oproep. Er staat vanaf vandaag een permanent Lalarookh Museum. Op beroep op u en op u om het door te geven. Laat mensen, laat onze familieleden, vrienden, kennissen, geen oude spullen wegdoen. Als het nu gaat om documenten, oude geschriften, foto's, films, geluidapparatuur, geluidsopnames. U heeft nu een plek. Ik zeg niet dat we alles kunnen opnemen, want soms heb je publicering en we hebben maar een beperkt depot. Maar u heeft in ieder geval een plek waar u naartoe kan komen om de spullen die u nog heeft
een goed tehuis te bieden. En we hebben wat dat betreft twee mogelijkheden. U mag het schenken aan het museum, maar u mag het ook in bruikleen afstaan. Dat betekent dat als u het op een gegeven moment graag terug zou willen hebben, dan mag u dat ook terug komen halen. Ik dank ook de heer Larry van Putten en mevrouw Hanna van Petter voor hun ondersteuning aan het museum. Wij hebben onder natuurlijk bepaalde voorwaarden de Hindostaanse collectie van het museum digitaal mogen ontvangen. En dat willen wij ook een goede plek geven in dit museum. Met deze woorden ben ik aan het eind gekomen van een lange speech. Mijn excuses daarvoor, maar ik dacht dat het wel belangrijk was om eigenlijk het verhaal weer een keer te vertellen, zodat men weet wat het verhaal van NSAI en van Lalarookh is geweest. En de geschiedenis die dit complex heeft meegemaakt. Wij vragen zo meteen, we gaan nu over naar de opening. Ik moet eigenlijk een missie goed maken. Ik moet eigenlijk ook speciaal welkom heten Baba Kataram. Hij zit hier voorin in het wit. Hij is 98 jaar oud. Ik kan me laten vertellen dat hij aan de krant leest elke dag. Hij is nog goed ter been. Ik kan nog heel goed met hem praten, ik heb dat net ook ervaren. En we gaan hem vragen als, we kunnen niet zeggen dat het oudste kind is van een immigrant, maar in ieder geval een van de oudste, want er zijn geen van de contractanten meer. Gaan wij vragen, en dat is een mooi symbool, een van de oudste kinderen van een contractant. En onze vicepresident, een jonge president van Hindostaanse afkomst, en die ook steeds sporen heeft verdiend in het cultuurwerk. Gaan we zo meteen vragen om het museum te openen. Ja. En dat zo knippen. Yes. Dank je. Dit hebben we zelf ontworpen. En dit zijn de stappen die u straks in het museum gaat zien. Dus die verloren vanaf 1873 tot de verschillende ontwikkelingsgebieden op de omgeving. आए सुन लो मोर कहानियाँ हमारे सूरीनाम ओह सुन लो मोर कहानियाँ हमारे सूरीनाम हिंदुस्तान में गाँव गाँव एक बकरा पीटा डंका अरे हिंदुस्तान में गाँव गाँव एक बकरा पीटा डंका अरे हिंदुस्तानी आव चले अरे जहाँ न कोई चिंता वहाँ सोने के है खरिया आ चले सूरीनाम वहाँ सोने के है खरिया आ चले सूरीनाम श्री नाम के नाम है सुनते बाबा चला कलकत्ता अरे श्री नाम के नाम है सुनते बाबा चला कलकत्ता अरे मियाँ बीबी कठड़ी बाना ललारोक में पटका अरे खोलो अब ये बोटिया ले चलो सूरीनाम हो खोलो अब ये बोटिया ले चलो सूरीनाम रातों दिन जब जहाज चली तो 7 समुंदर पार अरे रातों दिन जब जहाज चली तो 7 समुंदर पार खाना पीना कोई नहीं पूछा है उसमें बड़ी मार जिधर देखूं उधर पनिया हम चले सूरीनाम जिधर देखूं उधर पनिया हम चले सूरीनाम सूरीनाम में आते ही अरका
काठी गर्दन पकड़ा। अरे सूरीनाम में आते ही अरकाठी गर्दन पकड़ा। ले चपलाठी सबको मारा, डिब्बों में लाकर जगरा। धोखा करके अरकठिया लाया सूरीनाम। धोखा करके अरकठिया लाया सूरीनाम। सबल और कटलिस हाथों में अरकाठी ने पकड़ाया। सबल और कटलिस हाथों में अरकाठी ने पकड़ाया। जाओ अब तुम जंगल काटो, तरफ किए कहलाया। काटा दिन भर जंगलिया हम आके सूरीनाम। काटा दिन भर जंगलिया हम आके सूरीनाम। सांपों गोजर के अड्डा में कॉफी हमने तोड़ा। सांपों गोजर के अड्डा में कॉफी हमने तोड़ा। अरे मकुरा के तो झूठी झूठा हड्डी भी ना छोड़ा। अब तो हो गए हम सरनमिया, हम रह गए सूरीनाम में। हम हो गए सरनमिया, रह गए सूरीनाम में। कहानियाँ हम आए सूरीनाम। Wat is dit? Gaan zo. आए सुन लो मोर कहानियाँ हम आए सूरीनाम। ओह सुन लो मोर कहानियाँ हम आए सूरीनाम। हिंदुस्तान में गाँव गाँव एक बकरा पीटा टंका। अरे हिंदुस्तान में गाँव गाँव एक बकरा पीटा टंका। अरे हिंदुस्तानी आव चले, अरे जहाँ न कोई चिंता। वहाँ सोने के है थरिया आ चले सूरीनाम। वहाँ सोने के है थरिया आ चले सूरीनाम। श्री नाम के नाम है सुनते बाबा चला कलकत्ता। अरे श्री नाम के नाम है सुनते बाबा चला कलकत्ता। अरे मियाँ बीबी गठड़ी बाना ललारोक में पटका। अरे खोलो अब ये बोटिया ले चलो सूरीनाम। हो खोलो अब ये बोटिया ले चलो सूरीनाम। रातों दिन जब जहाज चली तो 7 समुंदर पार। अरे रातों दिन जब जहाज चली तो 7 समुंदर पार। खाना पीना कोई नहीं पूछा, है उसमें बड़ी मार। जिधर देखूं उधर पनिया हम चले सूरीनाम। जिधर देखूं उधर पनिया हम चले सूरीनाम। सूरीनाम में आते ही अरकाठी गर्दन पकड़ा। अरे सूरीनाम में आते ही अरकाठी गर्दन पकड़ा। ले चपलाठी सबको मारा, डिब्बों में लाकर जगरा। धोखा करके अरकठिया लाया सूरीनाम। धोखा करके अरकठिया लाया सूरीनाम। सबल और कटलिस हाथों में अरकाठी ने पकड़ाया। सबल और कटलिस हाथों में अरकाठी ने पकड़ाया। जाओ अब तुम जंगल काटो, तरफ किए कहलाया। काटा दिन भर जंगलिया हम आके सूरीनाम। काटा दिन भर जंगलिया हम आके सूरीनाम। सांपों गोजर के अड्डा में कॉफी हमने तोड़ा। और सांपों गोजर के अड्डा में कॉफी हमने तोड़ा। अरे मकुरा के तो झूठी झूठा